welcome. This is the energy vibration lesson for the water and sun, moon, and rising sun for the September 2019. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun, bedankt voor de positieve energy vibration lesson. Dames en heren, ik moet best wel zeggen bedankt voor alles. Oké. Oké. De maand van september voor jullie water en mensen heeft mee te maken met de veer van Bochel. This maand van september is de maand van genezing, oké? Met alle de genezing en alle de issues en situaties dat is plaatsgenomen en dat soort van ding. Daar gaan we even gaan kijken, oké? En de eerste week is een vuurweek, is een week van doorzetting voor morgens is de energy vibration van de vuur. Doorzetting voor morgen. De tweede week, we hebben de energie van de magie, which is de energie van lucht. Dus sommige van jullie hebben een zeer positieve alignment van energy. Derde week is de week van je materialistic stability. Unexpected geld kan binnenkomen in dat week. Vierde week is de energie van een oneerlijke situatie is nou in balance geworden. Een oneerlijke situatie is nou in balance geworden. Dus dit is zeer positief en zeer belangrijk. Nou, als we bekijken, de energie van de eerste week gaat in de tweede week, heeft mee te maken met de familieleden. Voor sommige van jullie is een familielid, dat is een tweeling. Dus sommige van jullie hebben een issue dat is, met een familielid, dat is een tweeling of een Leo. Een tweeling of een Leo, oké? And whatever the issue is met deze familielid, deze persoon, het heeft mee te maken is either dat je bent getrouwd met deze persoon of deze persoon is een zus, broer of een getrouwde familielid. Je hebt een issue hiermee en je zit jezelf te beschermen hier van deze persoon in de tweede week. In de eerste week gaan naar de tweede week. In de tweede week gaan naar de derde week. Er is family issues situatie. So, daar kan een erfenis, daar kan een overlijden van iemand 2 maanden, 3 maanden geleden. Daar moet een resolutie van deze issue. En je krijgt onverwacht geld of staat of bezetting. Oké? Sommige van jullie hebben een issue met je moeder. Als je moeder is een viskrevel, scorpionnetje. Dit is echt een bloedlijn, moeder, oma. En sommige van jullie hebben een vraag hier over deze persoon. Het is een ja. Oké? Whatever your vraag is over een vrouw, dat is een viskrevel of scorpionnetje. Het kan een familielid of het kan je partner. Deze vrouw is 45 jaar en ouder. Het is een ja. En je beschermt jezelf van deze persoon. Het is een ja. Beschermt jezelf. Protect yourself van deze persoon. De derde week is de energie van de bezetting. De derde week gaat in de vierde week af. Je hebt een heel sterk stabiel. Het heeft iets mee te maken met een huis of op de werkvloer. Dus als je bent thuis en op de werkvloer en je heeft een issue met de viskrevel, scorpionnetje tussen de leeftijd van 18 en 45 of je hebt iets mee te maken met een bedrijf of een institutie dat je zit iets op te lossen en deze dame is daar. Deze dame komt best wel in de problemen. Oké? Deze dame komt best wel in de problemen. Vanwege doordat de rechter of iemand gaat even zien dat deze dame heeft iets verkeerd gedaan. Oké? Deze dame heeft iets verkeerd gedaan. Ik ken iemand op de werkvloer of het iemand dat je gedeeld met of whoever deze persoon is. Het gaat naar dat ze gaat naar de rechtszaak. Het gaat naar de rechtszaak en ze krijgt gevangenisstraf. Dus het is een viskrevel of scorpionnetje persoon. Als wij even kijken, de tweede week is de energie van de lucht in de tweede week. En het heeft mee te maken met een stiermaker of steenbokvrouw. En het is zoiets als, ja, de stiermaker of steenbokvrouw was waar. Ze spreekt de waarheid. Het was waar wat ze heeft gezegd. En nu voel jij slecht over iets wat
is gebeurd vanwege door je realiseert dat deze dame spreekt de waarheid over wat is gewoon gespeeld. En nu zie je dat ze echt in de tweede week van september gezien dat ze heeft de waarheid gesproken over wat is gebeurd. In de derde weken heb je best wel een issue en een situatie waar je zit mensen te beschermt. Je beschermt jezelf van mensen en het beschermt je bezetting, je geld, whatever je heeft. Je zit te beschermd van mensen in de derde week. Sommige van jullie hebben een issue. Je hebt verdriet mee te maken met een steermaker of steenbok, een jonge person. This is tussen de leeftijd van 18 en 45. Je hebt echt verdriet dat je hebt ooit in zaak met deze persoon is gegaan. Dus this is a younger person, but it is een steermaker of steenbok. Tussen de leeftijd van 18 en 45. En je hebt echt verdriet dat je hebt ooit in zaak met deze persoon gegaan. Oké? De outcomes voor deze maand voor jullie is de veer van bochel. En de veer van bochel is dat je had geholpen dat je het bepaalde beslissingen niet gemaakt. Oké? Dus het kan bepaalde beslissingen met het huwelijk, bepaalde beslissingen met de communicatie, bepaalde beslissingen. However manier het komt op je hebben. Zoals ik wist dat ik had bepaalde beslissingen niet genomen in mijn leven. Oké? Nou, we gaan even kijken. Sommige van jullie staan stevig tegen deze vrouw, deze mensen, oké? Nou, voor sommige van jullie, dit is je vrouw met je kind. Of voor sommige van jullie, dit is dat je heeft een issue met je moeder of een dame, dat is 45 jaar en ouder. Het is een visgreep of scorpionnetje en je staat stevig in je schoenen tegen haar, oké? Je staat stevig in je schoenen tegen haar. Whatever the issue is and whatever that is transpired, je staat stevig in je schoenen tegen deze dame. Deze dame is een vrouw, 45 jaar en ouder, maar whatever the issue is en wat is gespeeld, je staat stevig in je schoenen tegen haar. Nou, sommige van jullie hebben een issue met deze jonge persoon en deze persoon gaat echt in de rechtszaak. Deze persoon wordt opgenomen en wordt tegen op in een rechtszaak, oké? Omdat deze persoon heeft some ontrek bij jou gedaan. Deze persoon heeft some ontrek bij jou gedaan. Sommige van jullie hebben verdriet dat je hebt ooit in samenwerking met een jonge stiermaker of steenbok. Een jonge stiermaker of steenbok, je hebt verdriet dat je hebt deze persoon ooit in samenwerking ingegaan. Verdriet, grote verdriet, oké? Dus als we even bekijken, sommige van jullie hebben moeilijkheid met familieleden en dat soort situatie. Sommige van jullie is schaam je voor iets dat je hebt gedaan tegen een stiermaker of steenbok persoon. Je schaam je dood hiervan. Je kan een familielid of je kan gewoon een onwegende persoon, maar je schaam je dead. Maar het heeft mee te maken met de familieleden, omdat deze persoon is connect met jou via de bloedlijn, oké? Via de bloedlijn, oké? Dus dat persoon komt best wel op voor jullie. Nou, sommige van jullie hebben een vraag over een nieuwe liefde of over je partner en je relatie en het is een ja, oké? Het is een ja, go for it. Sommige van jullie gaat beginnen een nieuwe relatie met iemand, het is een ja. Ga daarvoor, omdat het is de juiste persoon, oké? Sommige van jullie zit jezelf te beschermen van een stiermaker of steenbok en of je zit jezelf gewoon te beschermen. Sommige van jullie zit je stabiel in balans om te brengen. Je beschermt je huis en je beschermt alles rond jou. Je stability en alles rond jou. En dat is best wel goed. Oké. Dus nogmaals, het is een maand waar je probeert om na te kijken de beslissing wat je hebt in de vorige tijd is gedaan. Je probeert daar om terug te kijken en zie als je hebt de juiste beslissing gedaan. Oké. Nou,
Ik heb de energy voor juli nummer 19. Nummer 19. Jullie krijgen 6 voor de energy vibration van deze maand. And you have the Desert Prince. The Desert Prince is the energy waar verdriet. Dat iemand heb je beloofd wat en het is niet toegekomen. Iemand heb je wat beloofd en het is niet toegekomen. En je bent echt zwaar verdriet hierover. Dus this is the energy van de Desert Prince. Dat sommige van jullie wordt verdrietig over dat iemand heb je beloofd wat en die is niet naar je beloof in gekomen. Oké? Nou, wat je moet doen is een vraag voor ecstasy. Ecstasy is de energie van de engels van Atlantis en we hebben artsangel Zadkiel. Vraag voor ecstasy. Als je vraagt voor ecstasy, wat gebeurt, is dat jij gaat even realiseren wat speelt en hoe je kan bepaalde issues genezen zonder met anderen te praten om te vragen als angel Zadkiel voor ecstasy. En als je krijgt ecstasy, wat gebeurt is dat is zoiets als je leven wordt voor altijd gewoon veranderen. Oké? En dit is best wel goed vanwege doordat als jij vraagt voor ecstasy, je krijgt een nieuw alignment van energy en dit is zeer positief, zeer krachtig vanwege doordat je gaat even op te komen en realiseren wat speelt hier en vergeven gaat best wel binnenkomen. Whatever the issue is and whatever is getransformeerd voor jullie, wat mijn mensen binnen of en dit is een maand van win voor sommigen en je raakt sommige dingen kwijt. Oké, so sommige mensen is een maand van winnen, sommige mensen is een maand waar je misschien raakt iets kwijt, maar vergeven is goed, is beter te communiceren. Het is een maand van genezen, whatever the issue is met de family. En ja, maakt niet uit als je winnen of verliezen. Maakt niet uit, gewoon genees de issue en de situatie. En de laatste bericht is van de Fae. Het is de maand of september. De laatste bericht is van de Fae en het is de 6 van winter. En dit is goed en het zegt positieve verandering zijn op de weg naar je toe. Een welkom relief van moeilijke tijden. Reis of locatie. Reis of locatie. Oké, relocatie. Oké, dus dit is real, zeer positief en good positive energy van alignment. Oké, dames en heren, ik wens jullie een zeer positive, krachtig alignment van energy in de maand van september. Niet vergeten om even op te gaan vragen. Niet vergeten om even op te gaan vragen voor de bericht voor je partner of je vriendin. Ga even crosswatchen en ik wens je een zeer positief maandgedienst.